het kostte echt, echt een hele lange tijd. Door gewoon letterlijk, nou ja, de hele zomervakantie lag mijn kanaal eigenlijk dood. Dus nu gaan we ervoor zorgen dat het weer gaat veranderen. En we spelen vandaag Zombie Stories. Dus ik kan het echt niet uitspreken. En waarom ligt hier een soldier? Oké, okay, daar krijg je een beetje de kiemers van. Maar goed, ik hou er sowieso van. Dit is een van mijn leukste games die ik vind op Roblox. En waarom staat dit hier? Dat vind ik echt niet fijn. Wacht. Moment hoor. Dit moet even weg. Stop! Nee, niet podcast. 3 weeks later. Alsjeblieft, jongen. Oké, okay, hier. Ik moet even kleiner, want dan heb ik er niet meer van last meer van de troep. Oké. Okay. Dus ik word er nog steeds meer geïrriteerd. Ik heb alle chapters, maar alsnog. We gaan spelen. Nou, dit is. Oké, dit is wel een beetje creepy. Zeg maar, hoe de zombies eruit zien. En ook, dus er zijn zombies. Sommige zien er niet eng uit, sommige zijn wel eng. Er zijn er 2 soorten, als het goed is. Ja, ja, maar sommige zijn wel echt eng. Dus ik zou voorstellen. Als je onder. En er is ook soms wat bloed erin. Dus als je 4 bent, of 3. En je kan niet zo. Of je kan gewoon. Of laat ik al gewoon zeggen, je kan niet zo goed tegen bloed. En zombies die dood liggen. Kijk je dan niet. Want het is een beetje een negatief spel. Kijk wat, hier allemaal, wat ze hier allemaal hebben. Zo'n tegen allemaal stories spelen. Ja, ik moet even een betere difficulty spelen. Ik ben echt een noob namelijk. Oké. Okay. Ja, dat mag ook zien. Ja, het was het. Het is toch leuk. Medic, sniper support of support. Support. Want ik wil level 2 worden met support. Krijg ik een nieuw wapen. Zo, dat loopt. Nou, 10 minuten 75 kills. Zo raar? Dat zijn trouwens zombie kills. Die zombies zijn echt noobs. En trouwens in level, ik weet niet of we dat gaan spelen vandaag. Want we hebben, want één zo'n story duurt al wel zo'n 10 minuten. Ik denk wel echt serieus dat het wel lachen gaat worden als we zeg maar, oh my god. Ik denk dat het wel lachen is als we dan zeg maar die Area 51 chapter spelen. Die duurt wat langer, maar het is wel echt grappig. Dan moet je allemaal noob clones verslaan, dus moet je allemaal noobs. Oké, okay, jongens, like de video. Hoe vaak ik wil graag daytime 10 minuten 26, fastest time 10 minuten en 29. Dat is mijn fastest time. Dat is gewoon eens de tijd wat ik maximaal heb gespeeld. Serieus, dat is gewoon stom. Kills 54. Dat klopt ook niet. Ik heb 74. Headshot kills 20. Time complete. Hey. Ja, dat klopt wel. Maar dat heb ik echt meteen nog geklopt. God, dit duurt veel te lang. Waarom wil die stommer zo lang niet? Serieus, wanneer gaat het nou? Join mij! Ik zit hier nog 10 minuten ervoor te zorgen dat er freaking iemand joint. Come on! I mean like, dit is gewoon stom. Oké, okay, wow. Nou, hij heeft 88 kills, maar die heeft wel 2 keer zo lang als ik gespeeld. Die heeft trouwens level 5 medic. Mijn hoogste is ook medic en die heeft level 3. Dus ja, je ziet maar, ik ben echt een noob. Maar je begint trouwens met alles bij level 0. Ik heb vandaag nog mijn support op level 1 gekregen. Dus het was mijn support, dus ik ook echt een super noob. Kijk mij! Ik spam nu ook gewoon in de chat. Ik wil echt niet dat de video te lang duurt. Recording. Oké, okay, fijn dat we drinken op iemand. Hey! Wow, 50 kills in 9 minuten? Oh, ik heb toch veel meer kills. Ik heb er 75 in 10 minuten. Dat betekent waarschijnlijk, hij moet er nog 25 hebben om mij te verslaan. Maar dat verstaat niet zo'n record. Ik ben trouwens level 0 Zolt. Of 1, ik weet het niet. Maar Zolt is echt mijn minst favoriete rol. Ik vind de Toms een gewoon cool wapen. Die heb ik ook bijna level 9. Of ik heb hem wel op mijn. Ik denk dat ik hem vorige 2 days later gedaan. Ik denk, volgens mij is het
met 10 XP net niet level 9 geworden. Dus ik hoef letterlijk 1, 2, 3 zombies te killen en dan is mijn ding al level up. Trouwens, het kostte echt... Oh mijn god, iemand voor mijn friend. Oké, ja, dat is ietsje te laat. Ik kan het geen eens accepteren. Maar dat ga ik ook niet echt doen. Maar... Oké, mensen laden al in. Labridge. Ik vind het begin zo grappig. Dan krijg je zo'n French. Dan moet je gewoon zombies neermaken. Vind ik wel leuk. Dus jongens, als je nu nog steeds kijkt, als je onder de... Als je niet te goed tegen zeg maar zombies kan, dat soort dingen. Klik dan serieus nu de video weg. Ik meen het. Ik wil niet dat je een van jullie kijkers bang wordt voor mijn video's. En ik dan klagende ouders krijgen de reacties. Dat wil ik niet. Dus alsjeblieft. Ik wil dat dus niet hebben. Dus alsjeblieft, als je daar een beetje bang voor bent, alsjeblieft doe het niet. Want ik heb dus echt geen zin in een klagende ouders in mijn reacties. Ik kan ook gewoon de reacties verwijderen, maar dat vind ik niet netjes. Dus dat doe ik dan niet. Het is op dit moment niet 10 uur 's avonds of 10 uur 's ochtends. Het is nu op dit moment, misschien zagen jullie het al, het is 5:30 's avonds. Wat de hel ben ik? Oké. Het is er allemaal verplicht. Heb ik maar één teamgenoot? Couple more minutes. Dit is dus eng. Dus als je nu aan het kijken bent, zie je nu hoe die zombie eruit ziet. Zo'n team probeert me ook echt te slaan met die klauw. Dus echt, ik zweer het weg als je daar niet tegen kan. Something isn't right here. Grab the weapon. De ramen waren toch gewoon... Waarom zijn deze ramen zo? Oh god. Steunen met mijn French. Oh mijn god. Wat komen ze vandaan? Die. Easy. That was easy. Waarom moet het nou? Use the keypad. Inderdaad, rennen. Get to the freaking armory. Maar eerst even deze zons opruimen. Oké. Die gaan ze ook gewoon helemaal niet zo doen. Oh, dit man. Waar is de armory? Daar. Oh god. De armory open. En erin. Oké. Op dit moment is het een klein beetje solo aan het doen. Alright, daar gaan we. Oh, nee. Yes, level 9 hoor. Alright. Nee, dat nog niet. Stop het aanvallen! Oh, ook zo'n staart eruit trouwens. Oh mijn god. Oh god. Nou, ik begrijp wel dat ze slurs wel gezien worden. Maar man, what the hell? Alright. Ik kan dit echt niet. Ten eerste, ik ben geen medic, dus ik kan mezelf niet dealen. Ten tweede, ik heb eigenlijk niks in mijn supporterkamp.
Leuk, ik hoor mensen te supporten. Dus dat kan er gewoon niet. Het enige wat ik nu gewoon kan doen is mezelf bieden, maar ik heb toch 3 van die dingen. Oh, okay. Alright, dat is een beetje een keer uit. Kijk, ik ben zo spreeën. Of hij heeft zelf niet vijf gedaan, of hij heeft iets. En hij was echt zo van, guys, help! Maar ja, hij was dus uiteraard veel te laat met ons reviven. Want het duurt zo'n 10 seconden als je geen medic bent. Medic kan het in 3 seconden. En als die idioot naam Madcat neergegooid, had het gewoon overleefd. Echt, ik zweer het, gek. Heb ik waarschijnlijk al gezegd, maar ik kan het niet genoeg zeggen. Ik ga niet skippen hoor, dat ga je echt niet doen. Oh my god, waarom? Ik wil toch een keer even met jullie de cutscene bekijken. Maar, whatever. Hallo Jack, serieus, verloor mij, ik ben hier al bijna. Thank you.
eigenlijk. Zo, open de deur, ga gewoon het raam uit. Gast, wat jij me hebt ingedaan. Het is gewoon een gekke traitor. Ja, fijn, de ceiling is goed gedaan, zeg. Jongens, search for cover! Ja, dat is dood. Waarom hoor ik nog van dat, dat alarm als ik black screen heb? Several hours later. Het is eigenlijk best creepy voor jullie, want jullie zien niet zoals mij dat het op een computer gebeurt. Jullie zien alleen het scherm, maar niet mij ofzo. Dus jullie zien het veel enger. Op zich ben ik het niet eens, maar het kan best eng zijn voor jullie. Mij niet te praten, want ik kijk naar een computer. Jullie kijken letterlijk. Ik denk een flashlight. Dan heb ik een flashlight voor, dat is wel fijn. Opening it. Strong boy! Oké, ik moet ervoor zorgen dat ik die fles altijd goed vasthoud. Oh mijn god, de scepter is lekker weg. Easy! En zo zit de hammer. Ram je op! Ik heb ze allemaal gekild. Oké, first down, nu jongens. Strong boy! John Cena! Ik ben such an idiot. Anybody there? Hebben ze de generators? Navi is planning to bombard the facility in 10 minutes. You better move. Oké. Meneer. Alright, we're on our way. FBI, help him up. Oh, tuurlijk, ik moet de equipment halen. Perfecte spel voor de FBI open up meme. Plan explosies on the door. We have a timer of 10, 60 seconds. Ik heb nog een eentje, want ik ze allemaal gewoon leten was. Heb jij ook nog? Jongens, maar hier! Help! Jongens! Oh my god, dat zijn veel. Dat zijn heel veel. Slashers! Mash it! Apparently medics. Ik heb trouwens een army pak, zoals die daar. Thank you.
dan kunnen we ze makkelijker weghalen. Hier. Iedereen naar beneden, dan kunnen ze wat makkelijker bevechten. Makkelijker afhouden, ook hier beneden. Ik moet even het koffer nemen. Kijk, hier kunnen ze wat makkelijker afhouden. Zo. Als jullie met z'n allen gaan staan, kunnen ze makkelijk afhouden zodat ze naar beneden komen. Waarschijnlijk gebruiken mensen omdat hij gewoon super snel herlaat. Ja, op dit soort gevallen zou ik wel de trap gebruiken. Dat zijn gewoon hele grote armies. Dan moet je gewoon. Ja, dan moet je wel echt gewoon bullet rond sprayen, dat weet je niet. Ik zou als SMG de trap zijn. Hier, ik sta, bam! Ze komen niet bij me. Oké, beneden de koffer, jongens. Beneden, ik ga even naar het koffer. Oh mijn god, ik heb een level 3 M9. Oh mijn god. Ja. Ik gebruik de M9 vaak. Nu blijkt het best wel chill te zijn. Oké, Oh, is iemand downed? Oh, deze gast is gewoon down. Oh, oeps. Ik moet even redden. Ik heb geen naam te kijken. We kunnen er ook nog wel doen. Hier, we moeten eerst aan de kijkers op de pijp. We kunnen ook gewoon rondsprayen. Dat hoeft niet eens, oké. Kom jongens, naar beneden. Ik had waarschijnlijk nog een goede HP, omdat gewoon allemaal dat ik... Hij stond hier de hele tijd. Wij hebben ook tenminste echt super goed gevochten. We hebben ook tenminste met levens gevochten. Voor levens gevochten. Wij hebben ook tenminste voor levens gevochten. Oh my god, nee. Quick, get in die freaking airlock! Get in! Get in, dude! Get in! Oh my god, get in! Ja, dat is goed. Kill. Drie supplies neerleggen. Jongens, dit is de laatste game die ik ga spelen. Ik hoop dat ze dat completen, anders wordt het gewoon... Video waar ik echt helemaal heb geshowd dat ik een noob ben. Ik wil even kijken, ik wil even natuurlijk als pro finisher met nog maar 20% AP. Vinden jullie ook niet? Of wel? Vinden jullie niet? Of vinden jullie, hier, kijk, wat? Twee helemaal boxen neer. Down the drain. We kunnen 5 keer ammo restoren, want we hebben dus 3 keer hebben we dit ding. Ik heb hem net 1 keertje gebruikt, ik heb nog 2 keer. En we hebben natuurlijk nog mijn ammo box die we een keertje kunnen gebruiken. Dus dan, daar hadden we 4 keer betaald. Oké. Ik haat een beetje de sniper aan, maar dat komt gewoon door het wapen. Want die reload is heel langzaam. Laat. Oops. Maar met de focus is hij wel heel goed, hoor. Dan gaat het reladen ook heel snel. Ik heb een tip als je deze game speelt, het heet Zombie Stories, als je het ook wil spelen. Omdat je het gewoon leuk uit ziet zien waarschijnlijk.
je mag dit sowieso ook niet kijken als je je niet tegen kan, maar... Waarschijnlijk... Oh, die heeft mijn resupply gepakt. Trouwens, nee, we hebben... Oh, god. Save me! Oké, nee. Oeps. Oepsie. Ik ga even deze kant nemen. Toch even wat veiliger. Oh, god, inderdaad. Oeps. Schiet even op moment wat idiots erop staat. Oké, help, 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 help. Oh, ik moet eerst de area opruimen, dan pas kunnen ze me reviven. Ik hoop dat ze op tijd zijn, wel. Oh nee, ik kom steeds maar nieuw. Ik kan niet revive worden, zo dat ik zo ver weg. Please help. Kom op, help. Jullie hoeven echt niet naar de grond te kijken als jullie me revive. Jullie kunnen ook gewoon rondschieten. Please, dude, revive me. Nee, dan red ik het net niet. Jammer. Anders kon ik gewoon... Ik ben koud. Oh mijn god. Jongens, revive me! Thanks. Yes, ik ben weer levend. Fijn. Jongen, thanks jongens. Dat is wel echt even een leven. Thanks. Oeps. Ah! Help alsjeblieft. En nu krijg ik ook gewoon geen hulp. Dat vind ik echt een schande. Jullie zorgen er gewoon voor dat ik hier dood ga. Oké, nice. Hier, rennen de elevator in. Oké, ik ga ook even resupplyen. Yes! Het is gelukt, jongens. We hebben gewonnen. Kom op. Ben ik level up? Nee! Anders kon ik even het nieuwe wapen showcase. Maar dat... 76. Ah, maar dat is gewoon stom. Nee! Nou, in ieder geval. Ik hoop dat jullie ervan genoten van al deze fails. Maar gelukkig dat ik toch weer rol. Ik vind het heel fijn. Thanks, jongens. Nou, in ieder geval. Ik weet dat jullie vinden me super cool. En dat ben ik ook. En dan zie ik jullie bij de volgende video.